Een schrijn met een reliek van de heilige Bernadette Soubirous was voor even in Maastricht. Nog de hele maand april doet de schrijn in totaal 14 bijzondere kerken en bedevaartplekken in Nederland aan. De heilige Bernadette spreekt bij veel gelovige mensen zeer tot de verbeelding. Bernadette was het meisje, destijds 14 jaar, die in 1858 18 keer een verschijning van Maria gezien heeft in een grot in Lourdes. Lourdes in Zuid-Frankrijk is daarna uitgegroeid tot een van de grootste Maria-bedevaartplaatsen ter wereld. Ja, dat is min of meer door haar gekomen. Zelf was ze heel bescheiden. Ze heeft zich na die verschijning ook teruggetrokken in een klooster in Nevers in Midden-Frankrijk. Daar is ze ook overleden en begraven. En toen ze opgegraven is, een jaar of 40 na haar dood, toen bleek het hele lichaam nog intact te zijn. En toen is zij in een glazen schrijn gelegd in het klooster in Nevers. Daar is ze nog elke dag te zien. Er zijn kleine stukjes bot toen weggenomen. En een paar van die stukjes zitten nu in de schrijn die nu hier in Nederland is. Na het bezoek aan Nederland maakt de schrijn nog een tournee langs diverse landen. In Maastricht was het reliek onder meer aanwezig bij een Eucharistieviering in de Ons Lieve Vrouwenbasiliek. En werd het meegedragen tijdens een bidtocht naar de Lourdesgrot op de Sint-Pietersberg, die dit jaar 150 jaar bestaat. Een bijzonder moment waar vele gelovigen bij aanwezig wilden zijn. Het was ontzettend druk bij de viering, de processie ook. En heel veel mensen die een bijzondere relatie hebben met Lourdes, met Onze Lieve Vrouw, ook met Bernadette. En die dat nog graag daar dit mee willen maken. Ook mensen die speciaal gekomen waren om toch even een stukje van de rots aan te raken dat meegekomen is met de reliek. Of om even heel dicht bij Bernadette te zijn. Het ontroert mensen zelfs. Ja, Lourdes heeft 3 gebaren die bij een bedevaart naar Lourdes horen. Dat is de rots aanraken, dat is een kruisteken maken met het water uit de bron die in Lourdes ontsprongen is en een kaars aansteken. En alle 3 die elementen, alle 3 die gebaren, die zijn hier aanwezig. Je kunt een kaars aansteken, je kunt met het Lourdeswater een kruisje maken of een slokje nemen als je dat zou willen. En die rots is aanwezig om aan te raken, om toch een klein beetje in Lourdes te zijn, zeg maar. Het reliek van de heilige Bernadette wordt vanavond overgebracht naar de Münsterkerk in Roermond.